Hallo Jelle, welkom terug bij onze YouTube channel. Welkom terug bij onze YouTube channel. Ik is Alida en dit is Melissa. Jelle. Welkom terug. Ik heb Melissa vragen leren om te scholen. En ons de afgelopen tijd zo stil was. Ons weet onze stil en ons zijn nog elke aan van elkaar. Ons geeft onze mensen af. Ons is baie stil, ons het baie lanklaas video gemaakt. Maar hier is ons en ons gaan ook eet julle. So, ja. Ja. So, eet maar samen ons, terwijl ons weer een beetje van een live update geven. En alles zijn waanzinnig. So, ja, welkom jullie en baie dankie voor die wat getrouw blij. En baie dankie voor die wat ons gefollowd in de laatste tijd. Welkom bij onze journey en ja, ons elke keer ons maar weer hoe zeg je dus content is, maar ja, maar oké in weer consistent. Als een video te Maar ja. maken. So baie dankie vir die mense wat subscribe na ons channel. Dankie vir die wat vriend gesê het. As jy nie is, jy subscribe na ons channel. Like ons video's, share dit en comment net iets. Wat wil julle meer hoor of enige iets. Ja. So, ja, waar begin ons? Die kos. Ja. Yes. So. Jo, Jelle. Ja, so ons gaan nou eet. Kom eet maar samen met ons. En ons is bezig om een movie te kijken terwijl ons eten en dat ons ermee aandoen. Like, ons kijken een movie, eet. Ons eet en dan kijken we een movie. Ons het een series waar aan ons kijkt. Maar ons het net besluit om een movie, net een normal movie te kijken. So ja. Dit is iets different. Ja. En ons kijkt letterlijk een baie lang series. Ja, so. Wanneer laatst was het dus een video gemaakt. En de laatste keer wat dus een video gemaakt heb, het was aan mij kant was het. Ja. Of was het op TikTok? Ik denk. Of was het van YouTube? Ik heb video dus laatst gemaakt. Ik ken hem nog niet, maar ik denk wordt het ook al een video gemaakt met ons aan de kant. Zet maar ons in de Maar ja. andere kant. Ja. Zo, bij goed dat je het veranderd. Als het is wel een video gemaakt wat het dus is. Yes. Oh, dit is video's gemaakt van ons eerst, maar ik denk dat het video's gemaakt van ons meer reizen hadden. Maar ja, als je ons op TikTok volgen, dan kun je zien waar ons het veranderen alles. Maar ja, niet net in je huis zien, maar zo ook in ons leven. Zoals je kan zien, was het die bij een boog. En dan komen ons basis en ik kom video's. Vrijdag, ik kom en dat is bij de huis komen zoals Eigenlijk een beetje vloe, maar ja. Ja. Maar ja, zo spijt wat we dus doen, zo mensen wat content maken, like consistently. Big ups to her. Ja, joh. Dat is weer, like is er zo werk en weet je dat is niet zo makkelijk. Ja, die van die camera niet bij heel maar ik moet weer like zitten en ik denk naar energie. Want soms is het niet altijd dat energie in. Ja, maar als het niet meer heel is hoor. Ja, maar we gaan dus heel erg. Ik vraag er nog niet. Dus ik zeg maar ja, als het vertrekt, ze zijn weer. Ze is een nieuwe environment in. Ja. Baie dinge het ook verander in ons lewe. Sien jy? Baie dinge het ook verander in ons lewe. Dit klop goedjies het in hierdie kort rukkie se tyd gebeur en ja, ons is dankbaar, ons is baie dankbaar van alles en ons sê ook elke aand, elke dag. Ja, baie dankie. Maar ja, julle, vertel ons wie ek in julle lewens aangaan. Julle kan comment en net 'n bietjie vertel net 'n bietjie en sê dit ons gemaak. Dit ons gemaak en dan. Dat is nou weer wat ik wil.
like high level. Zeg je eerst. Dat ik mijn woorden achter elkaar krijg. Baie my level of my koppie. No. Ek baie verander in my lewe. Alles, wat is maar alles. Ik vind dat je een beetje fluid. Maar weer aan, dat ik zeg alles vanuit aan mijn kant. Ik was nog gezien. En ja, persoonlijke goede wat een beetje, dat is maar al type goede wat waar het is. Meer persoonlijke, verder aan die andere is. Blij dat is een nieuwe plek dat dingen beter verloop als wat ons gedink het initially. Ja, het is meer peaceful op ons eie te wees. Like, ons was op ons eie, maar het is nog groter spiritualiteit, meer spasie om wat even te doen wat ze doen. You know, maar ja, ons is blessed, ons het zoals je ons het die meer reisraadjes kunnen zijn, niet die basics zoeken. Dus het is belangrijk, maar die stoelen weer voor ons in. Ja, hoe is het? Iets waar die kost koud houdt, of iets waar die kost aanmaakt. Dat is ook als een sponsor krijgt en een e-vrij. Oké. Moest er in. Maar ja, baie dankie mekaar. Maar zo te zijn, baie niks. Dat wat ons ook kan klaar letterlijk kan. Zoals ik zei, baie beter als wat ons gedink het ons sal wees. Soms het my so twyfel maar dat maar die dinge werk actually uit. Ja, wat maak jy? Wat ek sê? Maar ja, dis wel my kant. So. En dan zeg ik nog een wat met van wat maak je? Ja, ik heb dat paisje. Ik heb dat paisje. Ik heb wel een kans maar ik zet dat paisje. En ik heb video ik voor een paisje in de zaak. Is het ook een paisje? Maar je hebt paisje is, ja, het is bij je zeer een paisje. En het is bij je zeer. Zie. Oh my god. Like, als je. De paisje is bij je zeer. Gewoon. Maar je gaat over het jaar vallen met de Nee. Laat ik niet willen. Ik ga niet zo stukje, maar anyway. Ik weet wel willen op TikTok. Ik weet wel willen wie op TikTok een video gezien heeft. Ik heb één keer een video gemaakt waar onze video maakt van onze dag. Maar die video was eigenlijk gegaan over waar ik naar een interview toe was. Dan koos ik ons in die video genoemd. Dat ik voor een interview was. En een week. Nee, ik heb niet naar die antwoord gekregen. Een week daarna heb ik een contract gaan tekenen. Ik doe het na een paar weken gehad. Zo ik heb aan een nieuwe maand. Aan een nieuwe maand heb ik begin met training. Oh my goodness. Ik heb begin met training. Maar ik moest geschreven, alles is goed gegaan. Alles was niet waar wil ik zeggen. Ja. Kijk, dat is wat maken en heel mooi is veel lekker kosten. Maar anyway, ik kan het bijna dankbaar wees voor dat. Met 100% wat gespat het. Klok het bij klok het. Huh? Maar ja. So eigenlijk is ik like bezig om fysische training te doen. En dat is een beetje
So ik ga niet veel jokken. Ik ga niet veel jokken. Het is baie moeilijk. Voor mij is het. Voor iemand wat gewoond is om op hulle voete te wees van 8 uur die oggend tot 5 uur die aand, letterlik. Jy moet op jou voete wees. En jy moet net jy moet oral wees. Jy moet net op jou voete wees. Dat is op my, vir my is dit baie moeilik en dit is nie maklik nie. So, julle wat elke dag op julle voete is, wat nou al gewoond aan dit is, sê net vir my iets man. Motiveer my. Maar ja, julle is julle is sterk. En ek kyk op na julle wat gewoond is aan dit en nie opgee nie, dat nie opgee nie. So ja, ek is al altyd. So ek het hier maklike dag gehad. Ik heb niet makkelijk dat gehad, maar ja, hier is ons. Morgenochtend, ik moet net slapen. Morgenochtend als ik opsta, hopelijk zal ik beter voelen. Ik geloof eraan dat ik zal beter voelen. Ik heb 4 jaar gevraagd dat ik met kracht inzicht te geven. En ik heb misschien een mens wat niet zo opgegeven. Ik is iemand dat niet zo opgegeven, maar vandaag heb ik het gevoel like, ik heb letterlijk gevoel en ik heb van mijn zaal boodschap gestuurd, dus ik kwam bij, ik ging nu op en alles daar. En ze van mij zei, ze respect mijn keuze, ze gaan niet, op mij zei ik moet aangaan met het dit. Maar ze gaan het niet meer zeggen, ik moet opgeven, want ze willen ook niet iets feitjes achterna niet. Maar toen ik besloot, ik ga maar weer terug, zo ja. Ja, dat is wat in mijn leven gebeurd. Ik is baie dankbaar en ook baie nog. Maar ja, hij is al van mijn kant af. Ja, zoals... Hoe voel jij hoe laat dat je voelt? Zoals Alida nog zei, dat soms voelen dan, soms is het dan heavy en zij voelen letterlijk dat hij niet kan niet, nee, en dan was niet alles erop, want goed, maar dan is het iets waarvoor ze, ik gezien het op en iets is, dat is iets waarvoor je gevraagd hebt en dit is hoe ik gezegd dat ik ga niet maar zeggen opgeven, want ik voel niet die moment zo, alles voelt niet op een moment zo, dus ik voel niet misschien wat daar op morgen zo en na een tijd dat ze het like opgegeven dan we gaan hem klaar dat zo actually. Nee, hij feit dat ze opgegeven is en je gewoon het twijfelen sociaal en you know, en dat is wat ik wou en zo. Maar ja, zo is het is altijd beter om die moment die hij in iets doen en ze doen het vol van en tot die einde je wil tooien. Nee, die vreugde en die wat je kon er aan mee komt. Dat je het klaar maken is. Om iets klaar te maken. Snap ik hoe het gekomen dat je het klaar maakt. Je bent trots op jezelf en uit zo. Dus ja, zoals ik zei nog waar. En ik zei bij jullie dat als je iets begint maak het klaar, you know. Wat zei het? En die reden hoekom ik ook niet de reden niet, maar er is baie redes hoekom ik dit wil doen. Maar wat mij ook like, motiveert om aan te gaan met dit. Ik heb dan geprobeerd. En ik heb dat geprobeerd. Wala sa may kaya kapag kansi dia dito say lahat na sa naman na rawa. Ano yung ba yung kapayimit? Sa ikita tingahan ka pa yung ba ikita o natin tingahan ko. Ikita o natin tingahan ka pa yun. Iyan na. Ito tiki biya ka kain. Nagilete iyan na ka we.
Ay, hindi ka kanin. Ito, natin tinakan ka pa yun, tinakan din. Maya, so, kita kabaya kung basta itong didita kanin. So, bali, bisya, wala ko mayini, parang wala ka na guli. Ay, bali, dati ko mayini, so, lazo ko may kanin. O, biya, anong kanin? Uy, gatas. Bayad ang kamalasa, ini anak so, the family batuk aktualistahan motivate antakan ng lapas paya dati. Okay. Oh, okay. Yalla, okay. Ay, din dahil mas no kanu. Ja, maar dat is wel zo So emotional. Nee, zo, het was ook emotional gekocht. Ja, maar dat is nog zo emotional was in de Nee, maar oh, dus Say for also, ukan het met jelle. ja, maar voor ons gaan weet je het? Met ons gaan het met mij Ah, uit ja, gaan het. goed, dank je. Met ons gaan het baie goed en met jou bro. Maar dat gaat goed met ons, met niet goed fysisch met mij niet, maar emotionally mentally is ik fine. En ja. Ja, die klachten zie. Ons is nog ook alright. Ons wel uit elkaar. Ooit al gezegd, ooit al gezegd dat ik aan het doen op gepareerd op iets mee. Ons is stil Dan, kalian dan alam dia tetapi tidak ada so operasi wastel. Maar weet je, ons is nog niet Allah. Als we het bij bisa in meer emotionally en sociaal ons. Aangepast. Dia goed te gaan. Ay personal goed. Maar ja, in iemand nou nog maar vervoeren toe. Ada plan, dus is plan nou wanneer we zo aangaan. Draai beter weer sociaal van elkaar sterker weer, dus ik dan wat dus doen, NAVO's of verraden en Ja, mag dalk binnenkort. Ja, mag dalk. Ik weet wel dat ik nog bij verbaasd, maar daar mag dalk. Binnenkort heb ik een nieuws die er komt. Like, net een beetje nieuws. Like, het is goede nieuws. Zo ja. Ik wil het ook zeggen. nee, maar wat ook praten. Nee, maar dat doe dat niet. Ik wacht maar ze het is. Wacht maar samen weer lopen die dat is mij ook al verrassen. Zo ja. Maar ja, ik denk ons gaat proberen om ons gaan eens best proberen om jullie altijd up to date te houden. Maybe niet hoe ze dagelijks like basis en wat zo. We gaan ons best proberen, maar verder aan het klikken op TikTok, dat is waar we net zo'n klein stukjes van ons uit ons dag uit, like daar vlog en daar post. Ja, jullie kan daar ook connecten tussen ons. En dus ook op Instagram, individually, Ashima, 3 underscores, van mij en Alida. Ja, galant Alida. I professional. So ja, dat is Ashima met 3 underscores Instagram, galant Alida. En dan op TikTok is het Melissa Alida, daar zie je of Anna. Gezicht is zoals ons en Zo ja. ja, en dan op TikTok kan je Meer ook aan ons. oh ja, nee, ik denk dat Op YouTube. ja, zo is het van ons, zo stay tuned. En Melissa post op Facebook ook. Ja, jullie moeten bij een mooi geziende week het. En ja, echt met alles uitkomen.
alles wat jullie doen. Mm. Het beste en als iets niet uitwerkt, je onthoudt dat het niet nog heel tijd was voor die ding niet. En zoals ik al zei, nee, God zijn tijd zo, ja. Eu usei mais vezes esses clínica e colegas vai ele para cabeça. En dan die boog's waren, die boog's. Zo. Alle mensen vroegen, dat is mijn lang gekomen. Nou, laat het leren weer weer. Ja, nog wel aan één. Toen ze leren weer gillen, ik heb actually vloog gehad. Toen was ook op volgende reis, ik moest nog gaan. Melissa, en zij is nu ook nog van wij trek eindelijk mensen. Zij de ene van mij zei, wij trek eindelijk mensen, maar nou zij de ene die mensen aan heeft. Maar ik kijk naar haar en ik heb aangestuurd, bij mij aangestuurd en ook zei zo. Nou ja, toen die wat vloeien, mag je nog op een zon. Ja, oké. Vergeet om te like, subscribe en Comment. Die vraag was, zeg voor ons, hoe gaan we het met jullie? oké. En wat is iets wat jullie laat, net als jullie voelen jullie wel moet opgeven, wat is iets wat jullie motiveert te doen? Zeg maar. Als jullie like, aanmoedig om nu op te geven. Zo. Ja, moet altijd dat iets wees, maar ongelukkig vandaag was aan niks voor mij niet. Zo, ja. Jullie moeten bij een mooi weekend en ja. Bye. Like, subscribe, comment.